Ik heet u welkom bij een demonstratie van het bijstandsteam district Zuid van de Koninklijke Marche. Mijn naam is Klaus van der A, ik ben pelotonscommandant van de BEE Zuid. En we gaan hier vanmiddag voor u een demonstratie geven bij de aanhouding van 2 vuurwapengevaarlijke verdachten. De bijstandseenheid van de Marche C is opgeleid om in het hogere geweldspectrum te kunnen werken. Op het moment dat de politie, de platte pet, de mobiele eenheid, het eigenlijk niet meer aan kan, het wordt te gevaarlijk, er is sprake van vuurwapens, dan moet men naar het hogere geweldspectrum. En voordat het leger wordt ingezet, kan men dan kiezen voor de bijstandseenheid van de Koninklijke Marche C. De beschermende kleding en het materieel ondersteunen deze bijstand in het uitvoeren van hun taak. Deze eenheid is snel inzetbaar, flexibel en kan samenwerken met diverse politie-eenheden en eenheden en militaire eenheden. De bijstandseenheid kent verschillende inzetvormen. Bewaken en beveiligen onder zware omstandigheden is er één van. Het handhaven van de openbare orde, indien deze verstoord is, is een hele belangrijke taak voor deze eenheid. De kracht van de bijstandseenheid zit vooral in de flexibiliteit. We kunnen optreden in de tenue zoals ik hier nu voor u sta, in een overal en een beret en een pistool. Op het moment dat het te gevaarlijk wordt en er stenen naar ons wordt gegooid, gaan we ons aankleden en beschermen. Dan worden we in feite de mobiele eenheid. Een schild, helm en lange wapenstok komen erbij. Op het moment dat er onder de betogers iemand is met een vuurwapen of er is al werkelijk geschoten, zullen wij ons daarvoor moeten gaan beschermen. Een voertuig, zoals het rupsvoertuig, de IPR, die zo meteen gebruikt gaat worden, is daarbij een hulpmiddel voor ons. Daarnaast hebben wij schilden en wapens om onze taak op een veilige manier uit te voeren. Wij gaan zo meteen een demonstratie opvoeren waarbij je getuige bent waarin 2 vuurwapengevaarlijke criminelen worden aangehouden. Ik neem u even mee in een scenario. Wat zijn criminelen? Het gemeente bestuur van Maastricht heeft besloten dat op dit Vrijthof appartementen gebouwd zullen gaan worden. De omwoners zijn het daar helemaal niet mee eens. Het is onrustig in de wijk en zojuist is bekend geworden dat er op de flikken de politie Maastricht is geschoten. De verdachten bevinden zich in een goudkleurige Opel Astra. Die staat in de wijk. De burgemeester heeft verzocht om de openbare orde opnieuw te gaan herstellen en heeft aan de bijstandseenheid van de Marche C gevraagd hem hierbij te ondersteunen. De wapens die gebruikt gaan worden bij deze demonstratie zijn veilig en niet meer voorzien van enige munitie. Best belangrijk om te weten. Oké, de demonstratie gaat zo beginnen. En daar komt de tank aan. De boeven in de auto zijn gewaarschuwd. Bij iedere verdachte beweging zal worden geschoten. De eenheid stapt uit het rugvoertuig en maakt zich klaar
om de verdachte te gaan aanhouden. Zij doen dit onder bescherming van een ballistisch schild. Ook hun helm en hun andere kledingstukken zijn kogelwerend. Ze hebben vastgesteld dat er twee personen in het voertuig zitten en een aanhoudingskop wordt op dit moment geïnformeerd. En als we dat omlaag doen, wat doen we dan omlaag doen? Gelukkig was het raampje erg luid. Heb zo eentje. De verdachte wordt aangehouden, geboeid en gefouilleerd. Waarom willen ze niet geschoten worden? Omdat ze heel braaf waren. Maar worden ze wel in de cel? Vervolgens wordt deze afgevoerd richting het rugvoertuig. Hé, papa. Achter het rugvoertuig staan twee collega's met automatisch wapen de omgeving te scannen en te zorgen voor de veiligheid in de omgeving. Een tweede aanhoudingskoppel maakt zich gereed om de bijrijder te gaan aanhouden. Papa, als hij dus de andere laag doet, dan wordt het dus geschoten. Dat zou kunnen. Mama, dit. Mama, het houdt de voeding in de hand. Dat is maar alles op, hè. Dat is op televisie. Ja. Ja. Papa, ben je pizza te tielen? Bijvoorbeeld. Ja, maar het heeft niet onder wat niet meer. Waarom heb je een schild? Nou, als je schild in de bijrijder blijft onder schot gehouden door de schildman. Hij wordt uit het voertuig gehaald, handboeien op de rug geboeid, gefouilleerd en zometeen afgevoerd. Is dat een blauwe? Papa, dan kan ze niet zo hoor. Papa, één ding. Waarom bleef je snel in een auto zitten? Om zeker te weten dat dit voertuig geen gevaar meer oplevert voor de samenleving, er geen mensen meer in de kofferbak zit, gaan ze nu demonstreren hoe dat ze de kofferbak veilig verklaren. Met schild en getrokken pistool gaan ze voorwaarts en stellen vast dat er niemand meer in zit. Het voertuig is veilig en de eenheid zal zich opmaken om zich terug te trekken naar de brigade. Het voertuig zal worden overgedragen aan de recherche voor sporenonderzoek en de eenheid trekt zich terug. Voor uw attentie en graag tot de volgende keer.